Aangenaam. Ik ben Achille de Bakker. Ik werk ondertussen al 30 jaar voor Deloitte. Maar de laatste jaren is er hier toch veel veranderd. In 2010 gaf mijn baas mij zo'n e-phone. Je kent dat wel. Volgens hem kon ik zo vlotter communiceren met mijn collega's. De waarheid is dat ik de hele tijd e-mails krijg van collega's die op een meter afstand van mij werken. Zou het niet gemakkelijker zijn als we wat meer met elkaar zouden praten? En toegegeven, ik ben geen grote voorstander van de smartphone, aangezien ik er niet mee kan werken. Het enige moment van de dag dat mijn collega's mij rechtstreeks aanspreken is op het einde van de werkdag. Het is namelijk hip om na het werk samen iets te gaan drinken. Maar dat is eigenlijk niet echt mijn stijl. 'S Avonds lig ik graag met mijn echtgenote in de zetel. Ik hou werk en privé gescheiden. Aan allen die gekomen zijn, proficiat. Aan allen die niet gekomen zijn, ook proficiat. Mijn ouders gaven me de naam Hendrik, maar noem me gerust Henkie. Jullie zijn dus benieuwd naar wat generatie X precies inhoudt. Wel, ik zal het jullie eens uitleggen. Niet dat ik hier voor mijn plezier sta. Noem het eerder een werkverplichting. Ik verkies dan ook een baas die me mijn eigen ding laat doen en daarop feedback geeft. De mijne klaagt en zaagt constant. Geef mij maar pluk de dag in plaats van pluk mijn haren. Maar goed, ik ga het hierbij laten, want ik word verwacht op een vergadering. Ik ga eens voorstellen of we die de volgende keer niet gewoon via Skype kunnen regelen. Geef toe, dat is toch veel gemakkelijker. Hoi, ik ben Marie-Claire Lefebvre. Ik studeerde op de Solvet Business School. Mijn vader vond die namelijk de enige geschikte school voor zo'n leuke, slimme meid als ik. Ik werk nog maar enkele jaartjes bij deze firma, maar iets zegt me dat ik het heel ver kan schoppen. Ik werk graag samen met mijn collega's. Er gaat toch niets boven teamwork, vind je niet? Jammer genoeg voelen mijn collega's zichzelf beter dan de rest en weigeren ze daarom om met mij samen te werken. Het is nu toch niet omdat je een paar jaartjes extra ervaring hebt, dat je daarom beter bent? Ik doe echt alles wat van mij verwacht wordt, dus een beetje appreciatie is dan toch wel op zijn plaats. Mijn baas echter vindt het niet nodig om mij dagelijks feedback te geven. Dus waarom zou ik dan overuren doen? Het wordt toch niet gewaardeerd? Yo, mijn naam is Manu. Er zijn vele redenen waarom ik en bij uitbreiding mijn hele generatie zo important is voor het bedrijf. Wij zijn namelijk de nummer 1 in out-of-the-box denken, in tegenstelling tot die oude collega's hier. Ik zou dan ook liever hebben dat het kantoor een plek wordt waar alle creativity de vrije loop wordt gelaten. Zo ben ik helemaal fan van brainstorm, waarin ik al mijn gedachten kan loslaten. Ik vind het ook broodnodig dat alles gedigitaliseerd wordt. Zo kan iedereen altijd alle bestanden raadplegen. We leven tenslotte al in de 21ste eeuw. Het is ook een goede stap om de company transparanter en opener te maken. En als we allemaal samenwerken, komt heel de company er sterker uit. Ik zeg altijd, teamwork is the key to success. Wel, Achilleke, waar was je tijdens de spoedvergadering? Wel, de vergadering bedoelt u, meneer Hendrik? Achille, is Henkie jij voor de vrienden? Wel, die vergadering, die o zo dringend was deze morgen, waar iedereen zeker moest bij zijn. Ik heb u daar niet gezien, hè vriend? Maar hoe kan dat nu? Ik wist helemaal van niets. Er is toch ook niets over meegedeeld tijdens de vorige meeting? Achille toch? Moet ik je nu werkelijk bij alles helpen? De baas heeft deze morgen toch een mailtje rondgestuurd? Haha, moest die ouwe eens zijn phone checken, zou hij tenminste wat meer op de hoogte zijn. Ik snap niet wat een punt-out firma als deze met zo'n old guy wil aanvangen. Waarom hebben jullie niet eens op mijn deur geklopt om het te verwittigen? Ik had toch gehoopt op wat meer collegialiteit.
Troost je, Angelique. Ik was daar liever ook niet geweest. Je hebt niets gemist, jong. Ik snap eigenlijk niet waarom de baas daar per se een spoedvergadering van moest maken. Heeft hij eigenlijk nog nooit van Skype gehoord? Meneer vond het blijkbaar nodig om een vergadering bijeen te roepen om enkel en alleen kritiek te uiten. Ik bedoel, ik doe zo hard mijn best, maar wat krijg ik ervoor terug? Bitter weinig. Meneer de grote baas moet in de toekomst niet meer te veel van mij verwachten. Kom aan, guys. Binnenkort ligt die oude hier buiten en digitaliseren we al die stuff hier. Dan kunnen we werken zoals wij het willen en de firma up-to-date houden. Maar nu, hoe durf je zoiets zeggen? Ik denk dat we allemaal even capabel zijn voor deze job. Het is volgens mij niet aan jou om te oordelen wie hier wel of niet thuis hoort. Oh girl, shut up. Collega's, kalm. Kijk, als we nu niet kunnen samenwerken, mij niet gelaten. Ik heb jullie niet nodig. Ik kan het hier ook wel alleen afhandelen. Zo ben ik waarschijnlijk nog sneller thuis ook. Ik begrijp niet hoe het allemaal zo ver is kunnen komen. Heeft de jeugd van tegenwoordig dan geen greintje respect meer voor zijn medemens? Nobody cares, man. Jongens, waarom doen jullie zo tegen elkaar? Ik heb geleerd dat samenwerking echt belangrijk is. Kunnen jullie niet wat water bij de wijn doen? Ja, je hebt misschien wel gelijk. Maar neemt al dat samenwerken niet enorm veel tijd in beslag? Henkie, ik denk dat we door samen te werken zelfs heel wat tijd kunnen besparen. Duidelijke communicatie is heel bevorderlijk. En als Achille de moderne technologie onder de knie heeft, zijn we in geen tijd klaar. Alright. Hey, Achilleke. Als je wil geef ik je wel eens een workshop over hoe je moet omgaan met zo'n iPhone. Het is de toekomst, man. Als je erbij wil horen, moet je mee zijn met al die stuff. Oh, jongeman, dat zou ik super vinden. Zo kunnen we misschien ook wat socializen, of hoe noemen jullie dat tegenwoordig? Maar ik Klerke, je hebt altijd van die geniale ideeën. Onze firma mag zijn polletjes kussen met een meisje zoals jij. Oh, meneer Achille, je doet me blozen. Het is me veel plezier om dit te horen. Bedankt voor het compliment. Alright guys, I'm excited. Verschillende generaties laten samenwerken kan uitdraaien op een nachtmerrie. Maar mits het in acht nemen van onze tips, wordt een multigenerationele droom op de werkvloer werkelijkheid. Created using Powtoon.